De trui kon je het nog verloren, want zo warm wie het nog weer net. Het wie minder koud, ik kan met de zeggen het viel minder koud dan gisteren, maar het wie nog altijd aan de koele kant. En op een wien viel het nog wel wat fris aan. Joen en vannacht. Wel, we hebben het eerst toen een opkledend waartype. Maar we krijgen letter vannacht stadig gewoon meer bewolking uit het noorden waaien. En de temperaturen eerst nog om bij de 12 of de 3 graden in een letterjoen. En misschien wel wat frost aan de groen op de eiland 6 graden. De wind uit het westen-noordwesten waait, tijdelijk, maar die kan wel eens vrij krachtig worden in het watergebied. En dan morgen. We beginnen met bewolking. En dan kunnen we niet op tijd uit die bewolking wel eens een spatje ruim vallen. Misschien wel eens het hele licht ruim, maar een soort zult net vaststellen. En dan in de middag gaan we bij de middag bij meer en meer zinnen. En de temperaturen, het blijft nog een te koele dag, zo'n 12 en 14 graden. De wind ziet het weer wat meer het noorden en het noordoosten op. Misschien later wordt het meer oostelijk en die zal matig wijzen of zwak. In het watergebied zou de wind in een petite maand nog eens even wat sterker wijzen kunnen. En dan het vooruitzicht. Dan komt die simmer weer om. Op toons hebben we toch weer zinnen. En hoe zo'n 17 graden. Op vrijdag hebben we wel meer bewolking. Maar wordt het wel zo'n 20 of 21 graden. En op sneeuw heb ik zelfs zo'n 24 graden staan voor uw provincie. Tegen warm simmerwaar in het weekend. We kunnen nooit stroom. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.